Defensie is drukdwaande met het ziekje van Ronte. Dat gaat om oefenronte met de F-35 en helikopters, maar ook de landmacht had meer ronte nodig voor oefeningen en de opslag van munitie. En ja, dan loopt er een gebied bij ons, in de Kolmerwaard, de recruitfabriek, werd al jaren niet gebeurd. Er werd hele zware milieucategorieën op van toepassing binnen. En dan zeg je van nou, is dat egalig? Maar Defensie heeft nou ongeveer van ja, dat zullen wij nooit. En we zullen nog 2 andere mogelijkheden aan de orenkant van de Willem van der Ploegweg. En ik zie maar dat hele gebied om daar mooi munitie te oefenen. Dus ik dingen te ontploffing brengen te litten, dus meer als opslag. Maar er zijn volle meer plekken in Nederland die waar ik op het eeg hebben. Dus het is nog lang net wist dat hier ik daadwerkelijk commercieel. Doch zit de kans er wel in en daarvoor in wat is Friesland eigenlijk net voort. Al zit er wel een winstwaarschuwing in de kar van het gebied. Het is net van u, het is ik net van u. Alleen nog als Defensie bij u komt en zegt van hey, waar is de ronde? Om uw verdediging beter op rem te krijgen. En in dat verband hebben we zo, nou, misschien is het kroetfabriek van je gaarlijk, maar dat is onharden en het is ik net van u. Daar zult men dus ik naar Schema, hoe men dat dan dwang. Maar wat u betreft, zo dat kennen, liek wols, het moet wel binnen de milieuwarme plak vinden, dus om wet en regelgeving voldwaan. En het moet goed tocht worden om de belangen van uw inwoners, van de toeristen en ik van de natuur.